Als STVV gisteren won van Diest, kon het enkel nog door Aalst uit de eindronde gehouden worden. Aalst dat twee wedstrijden minder heeft gespeeld in die tweede periode. We gaan kijken naar een verslag van Sint-Truiden-Diest met Jan Moppen. Diest hoopte op een gelijkspel en speelde om de nul te houden, zoals dat heet. En dat was eraan te zien ook. Sint-Truiden kan in het begin wel via enkele individuele acties gevaarlijk zijn. Van Marcenil onderschept. Draait zich voorbij Lex. Schiet, maar Smets redt. Philip Smets is een 19-jarige debutant in de goal bij Diest. 2 minuten later hoekschop voor STVV. Kroon kopt net over. Na 13 minuten. Kroon laat voor Daalmans. Die gaat voorbij Wix. Smets redt alweer. Diest verdedigt stug en hard, te hard. Hier een onstuimige Smeijers die geel krijgt. Diest komt eenmaal in de buurt van de Kruijense goal in de eerste helft. Matteso. Ik had gezegd, in de buurt. De Limburgers hebben het alsmaar moeilijker om openingen te vinden. Daalmans, 1 man, 2 man. Maar Smets staat op de goede plaats. Vlak voor rusten nog dit. Mario Kroon gaat hard in op Smets. Terecht geel voor Kroon. Toch waren niet alle aanslagen even duur. Kijk eens naar deze van Hout op Goets. Wel fout, geen geel. Sint-Truiden is de enige ploeg die probeert te voetballen. Frians op links. Zijn voorzet wordt weggekopt tot bij de pas ingekomen Tushi. Die schiet in 1 keer binnen 1-0. Een verdiende voorsprong voor de Canaries. Diest is de betere in het antivoetbal. Nog maar eens een aanslag van Van Hout, die normaal al een burger had moeten zijn. Scheidsrechter Klerks, die gisteren niet uitbrong door consequent gedrag, laat ook nu Van Hout vrij uitgaan. 1 keertje is Diest gevaarlijk in de tweede helft en Matteso 1-1. Nog eens de vrije schop van Kabergs, Abdella Matteso 1-1. Sint-Truiden blijft proberen, Daalmans met de vrije trap. Kroon pakt mooi mee, Smets blijft rustig. Nog 5 minuten, hoge bal naar Kroon. In duel met Durboven. En Kroon gaat makkelijk neer, strafschop. Koenen mag het proberen en 2-1 verdient voor Sint-Truiden. Vlak voor het einde nog deze kans voor Kroon, maar Smets, die een goed rapport krijgt voor zijn debuut, is ook nu weer attent. 2-1 voor Sint-Truiden, dat vanmiddag zeker kan zijn van de periodetitel. We hebben ons eigenlijk tot doel gesteld om deel te kunnen nemen aan de eindronde. We hadden ook eigenlijk iets over direct gedacht aan de periodetitel, maar wel dus langs de rangschikking. We vonden ons toch dat we dus zeker talent hebben om bij de eerste te spelen. Maar goed, nu zou het dus ook kunnen langs de periodetitel. Het is natuurlijk zo, als wij ook eerst staan in het klassement en we hebben die periodetitel, dan gaan we gewoon verder en we zien wel wat komt. We hebben dus helemaal geen lust om kampioen te spelen, maar we doen dat wel graag. Wie niet? Sint-Truiden was dus... Sint-Truiden.